Hoe gevaarlijk zijn mosselen? Veel mensen durven ze niet te eten uit angst om ziek te worden. Maar hoe terecht is dat? Microbioloog Reikold Beumer legt het uit. En mosselen die halen hun voedsel uit het water. Ze filtreren dat water en de toxine, gifstoffen, dat wordt opgehoopt in de mossel. Wanneer je die mossel gaat eten, dan kan je daar ziek van worden. Daarom is het heel belangrijk dat de kweek van de mossel constant gecontroleerd wordt op mogelijke giftige stoffen. En daar kan je heel makkelijk als producent van de mosselen op controleren. Dat de mosselen gevangen zijn in water waar geen algengroei optreedt. De overheid en de vissers checken daarom wekelijks alle mosselbanken. Ze varen hier op de golven van de Oosterschelde. Harry Heidekamp neemt een monster van de bodem die bezaaid is met jonge mosselen. Een mosseltje is heel erg gevoelig voor allerlei invloeden van buitenaf. Ook natuurlijke invloeden van buitenaf. En daarom is een mosseltje misschien wel in de volksmond zogenaamd een beestje wat vatbaar. Oh, daar gaat de bel. We gaan hem halen. Wat vatbaar is voor vervelende zaken. Door deze onderzoeken is gegarandeerd dat er geen met algen besmette mosselen bij ons thuis op tafel komen. Maar er is nog een ander gevaar. Dat komt door de zogenaamde foute mossel. Een van de foute mossel kan zijn, bijvoorbeeld als dat een mossel die afgestorven is, die blijft openstaan. Nou, daarvan is heel duidelijk advies wegdoen. Een tweede kan zijn, zeg maar, bijvoorbeeld die waar geen mossel in zit, maar die wat slekken bij zich heeft. Die kan je hele pan bederven, dus weggooien. Dus voordat je mosselen kookt, haal je tijdens het wassen de foute mossels die open blijven staan eruit. Bij twijfel is er een eenvoudige truc. Nou, de dingen waar je op let, is in eerste plaats, zeg maar, als je ze tussen de handen neemt, dan probeer je of dat de twee klephelften van de schaal, dat die van elkaar afgaan. Als dat het geval is, dan heb je te maken met een mossel die je beter uit de pan kan laten. Daarnaast mosselen die, ondanks dat ze aangetikt worden, dat ze open blijven staan, geen risico nemen, gewoon eruit laten. Dan heb je echt een lekker pannetje mosselen. Je moet dus even opletten als je ze gaat bereiden, maar daarna wacht je een supergezond en smakelijk maal.